Het lelijke eentje. Aan de oever van het kanaal in het hoge gras zat moeder eend op haar nest te wachten totdat haar eentjes uit zouden komen. Eindelijk begonnen de eieren te kraken. Eén voor één doken de kleine eentjes uit de eieren. Kwak, kwak! En ze schreeuwden toen zij de grote buitenwereld zagen. Al snel waren alle eieren uitgebroed, behalve één. De grootste van allemaal. Moeder eend zat wat langer op het ei, en tenslotte begon het ei te kraken. Het kuiken kwam eruit. Ach wee, zei ze, je lijkt helemaal niet op mijn andere kinderen. Je bent anders. Hij is lelijk, kwakten de andere eentjes. Hij ziet er helemaal niet uit als ons. We willen niet met hem spelen. Moeder eend nam haar eentjes mee naar het water. Eén voor één volgden de kuikentjes haar. Ik weet dat je niet kunt zwemmen, lelijk eentje, beweerde een van de kleine eentjes. Maar al snel waren ze allemaal aan het zwemmen, zelfs het grote lelijke eentje, die bewees de beste zwemmer te zijn van allemaal. Echter, op de boerderij maakten alle dieren het lelijke eentje belachelijk. De kippen plaagden hem, de kalkoenen namen hem beet, en zelfs zijn eigen broers waren gemeen tegen hem omdat hij er anders uitzag. Het lelijke eendje voelde zich verdrietig en alleen. Op een dag toen hij er niet meer langer tegen kon, besloot hij om weg te vliegen. Hij vloog over de erfomheining, verder en verder, moe en ongelukkig, totdat hij bij het moeras kwam, waar de wilde eenden woonden. Maar de wilde eenden lachten hem uit en zeiden... Arm, klein, lelijk eendje. Hij rende weg over de velden en weilanden. Het werd al donker en het eendje was zo koud en moe. Hij vond een klein huisje en klopte op de deur. Een oude vrouw leefde in het huisje en opende de deur en zei: Als je eieren kunt leggen, kun je blijven. Maar hoe hard hij ook probeerde, hij kon geen eieren leggen. Heb ik niets aan jou? Je moet gaan, zei de oude vrouw. Het eentje liep dagenlang in de kou. Hij kon nergens heen. Op een dag vlogen een aantal prachtige witte zwanen over hem heen. Ik wou dat ik zo was, zei het eentje. Hij besloot om zich tijdens de koude wintermaanden te verbergen tussen het riet in het moeras. Toen de warmere maanden eraan kwamen, kwam het eentje uit zijn schuilplaats. Hij voelde de zon op zijn rug. Hij spreide zijn vleugels, ze voelden sterk en hij vloog hoog de lucht in. Hij vloog over het kanaal en zag een aantal prachtige zwanen. Hij landde op het kanaal en zag zichzelf in het water. Hij kon niet geloven wat hij zag. Hij was niet langer een lelijk eentje, maar een mooie zwaan. Hij herinnerde zich hoe hij was uitgelachen en wreed werd behandeld. Dat zou voor altijd anders zijn, omdat hij nu de mooiste was. De andere zwanen nodigden hem uit om mee te vliegen met hun, en dat deed hij. Het kleine eentje had geleerd dat anders zijn niet altijd zo'n slechte zaak hoeft te zijn. Einde.